Daantje, je hebt een nieuwe single uit. Een nieuwe versie van een bekend liedje van Hazes Junior. Niet verliefd. Met dank aan je kleindochter, hè? Ja, 6 jaar, zit naast me in de auto. Ze zegt, mam of oma, ze zegt hartstikke mooi. Ze zegt, maar die kan veel sneller. Manfred opgebeld, gelijk geregeld. 3 dagen later stond ik in de studio. Een week later op de downloads. 1,5 week op 1 gestaan op de download, top 10. Nou, ik ben helemaal blij. Dat had je niet kunnen plannen, hè, zoiets? Nee, dat had ik niet verwacht ook. Nee. Ik ben 51 jaar. Wie verwacht dit nou? Helemaal niet toch eigenlijk? Niemand eigenlijk. En meer leuke dingen in de planning, want begrijp ik nou dat je gaat verhuizen naar Spanje? Ja, 6 maart dan neem ik het vliegtuig en dan neem ik 1 koffer mee met kleding. En dan gaan we in Spanje wonen, Albier, Benidorm. En dan werk ik van zondag naar donderdag werk ik in Benidorm. En dan vlieg ik op vrijdagmorgen weer terug naar Nederland voor mijn werk. Want ik heb het sinds de single heb ik het heel erg druk. Ik moet openingen dan zingen voor het dansen, voor bruiloften, dat soort dingen allemaal. En dan ga ik op zondag weer naar huis. Dus ik kom 8 keer mag ik vliegen met mijn vliegangst. En waarom gekozen voor Benidorm? Ik ben 51, wat ik net al zei natuurlijk, je gezondheid gaat opspelen en daar voel ik me eigenlijk echt goed. Als ik 3 dagen in Benidorm ben of in Spanje ben, dan loop ik als een kiefiet. En als ik hier in Nederland blijf, dan loop ik over een half jaar met een rollator, dat weet ik nu al. Maar het is dus niet zo dat we je helemaal kwijt zijn aan Spanje. Je blijft nog volop te zien hier. Nee, zeer beslist. Ik blijf gewoon hier, vandaar dat ik 8 keer per maand heen en weer vlieg. En als ik dan hier ben, dan ga ik naar mijn dochter toe, mijn kleindochter. Het is maar 2 dagen per week dat ik hier ben natuurlijk, maar ik kan hier niet wegblijven. Ik heb zoveel werk hier aan nu, dat is echt niet normaal. Waar ik heel trots op ben.